Hey guys and girls, welcome back to ifactioner.com video tutorials, and in this tutorial we will continue our discussion on how to greet people in Dutch. Pleased to meet you. You can simply say aangenaam, aangenaam. Remember that G is pronounced as Ga, aangenaam, aangenaam. Pleased to meet you, or in a formal environment you can say aangenaam kennis te maken, aangenaam kennis te maken, aangenaam kennis te maken. E is pronounced as a, that's why we say it aangenaam kennis te maken. Aangenaam kennis te maken, pleased to meet you. It's lovely to see you again. Het is heerlijk om je weer te zien. Remember that I and J are pronounced as Y. Heerlijk. So it's a Y. Heerlijk. Het is heerlijk om je weer te zien. Het is heerlijk om je weer te zien. Heerlijk is lovely. Het is heerlijk om je weer te zien. It is lovely to see you again. Nice to meet you. Leuk je te ontmoeten. Leuk je te ontmoeten. Leuk je te ontmoeten. J is pronounced as Y. That's why it's ye. And U is pronounced as U. Leuk je te ontmoeten. Leuk je te ontmoeten. And sometimes the N is pronounced in a very soft voice. So it's ontmoeten. Some people will say it like this: Leuk je te ontmoeten. Or you can say leuk je te ontmoeten. Nice to meet you. I haven't seen you for ages. Ik heb je lang niet meer gezien. Ik heb je lang niet meer gezien. Ik heb je lang niet meer gezien. I haven't seen you for ages. I have missed you. Ik heb je gemist. Ik heb je gemist. I have missed you. Ik heb je gemist. What have you been up to? Wat heb je gedaan de laatste tijd? Wat heb je gedaan de laatste tijd? Wat heb je gedaan de laatste tijd? What have you been up to? How is your family? How's your family? Hoe gaat het met je gezin? Gezin is family. Hoe gaat het met je gezin? Gaat gezin. Hoe gaat het met je gezin? Hoe gaat het met je gezin? Gezin. How is your family? How are your kids? Hoe zijn je kinderen? So if you are talking to an elder person, or if you would like to be polite, then you have to say u, not ye. Ye is for informal environment and talking to the peers or to the subordinates. Hoe zijn je kinderen? Hoe zijn je kinderen? How are your kids? How's your dad? Hoe gaat het met je vader? Remember that V is pronounced as fe.
And you can watch my tutorial on the Dutch alphabets, and you will be better able to understand this tutorial then. Hoe gaat het met je vader? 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 How is your dad? He sends his regards. Hi. You can say hi. Hi is actually he. When you want to emphasize someone, then you write or speak like this. Hi. Hi laat je groeten. Hi laat je groeten. Regards. Groeten. Groeten. Hi laat je groeten. He sends his regards. My teacher sends his regards. Mijn leraar. Mijn. It's IJ is Y. Mijn leraar laat groeten. Mijn leraar laat u groeten. Mijn leraar laat u groeten. Mijn leraar laat u groeten. My teacher sends his regards. So now let's see a dialogue between two persons, A and B. A says, pleased to meet you. Aangenaam. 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 B, pleased to meet you. Aangenaam kennis te maken. Aangenaam kennis te maken. A, how is your mom? Hoe gaat het met je moeder? Moeder. Hoe gaat het met je moeder? How is your mom? Hoe gaat het met je moeder? B, she is fine, thank you. She sends her regards. Ze is prima. Dank u wel. Zij laat u groeten. So you can also write here zij. Zij is prima. Dank u wel. Dank u wel. Zij laat u groeten. A, I miss her. Ik mis haar. Ik mis haar. Haar is her. A, aangenaam. B, aangenaam kennis te maken. Hoe gaat het met je moeder? B, ze is prima. Dank u wel. Zij laat u groeten. Ik mis haar. So guys and girls, now let's practice this session. I will first say a sentence and then you will try to answer me by reading the answer. Me. Aangenaam kennis te maken. You. Yes. Aangenaam. Hoe is het met uw vader? Now I am respecting you. I am giving you respect. That's why I am asking you yours in respect. Or if you were younger than me or if you are my friend, then I would say jou. But because I don't know you, I ask you, hoe is het met uw vader? Uw vader. You. Hij is prima. Dank u wel. Hij laat u groeten. Hij is prima. Dank u wel. Hij laat u groeten. Me. Ik mis hem. And that's the practice session. Now you will be me and I will be you. So you ask me a question. Yes. Aangenaam kennis te maken. Aangenaam. You. Hoe is het met uw vader? Hij is prima. Dank u wel. Hij laat u groeten. You. Ik mis hem. Okay guys and girls, thank you very much. If you would like to
do some more exercises, then please visit us on ifactioner.com. Please subscribe to our channel and please like this video. I will see you in the next tutorial, which is about introducing yourself. Until then, take care. Bye bye.